De hele 90-serie van Volvo was voor het merk een stap die het nog niet eerder gemaakt had. Ten opzichte van de vorige generatie S80 en V70 was het een enorme sprong met modellen als de XC90, de V90 en de S90. En op hetzelfde SBA-platform staat nu de gloednieuwe Volvo XC60. De vraag is dus, kan die eenzelfde sprong maken als Volvo in die 90-serie heeft gedaan? Om dat uit te zoeken heb ik er een van de belangrijkste concurrenten bij gehaald, de o zo getrouwe en succesvolle Audi Q5. Voor het vergelijk beginnen we met wat objectieve zaken, zoals de ruimte hier achterin. Ik zit achter mezelf, nou, je ziet beenruimte, meer dan in orde. Mijn voeten kunnen bovendien prima onder de stoel, ook al staat hij op de laagste stand. En kijk naar hoofdruimte. Dan heeft hij panoramadak, wat altijd ruimte kost, maar nog mijn haar raakt het dak niet eens. En dat betekent dat je het als volwassene prima volhoudt. De bank zit ook wel goed. Hij zou iets dieper kunnen zijn, die zitting, maar ik vind het eigenlijk niks om te klagen. Afwerking is achterin bovendien netjes. Vaak is dat minder dan ervoor, dus interessant hoe belangrijk een merk dat vindt. Eigen klimaatcontrole bovendien, eigen stoelverwarming. Nee, hier achterin houd je als volwassene lang vol. Hoe zit het dan in de Audi? Uiteraard zit de stoel weer op mezelf. Eens even kijken, hoofdruimte. Ietsje minder dan de Volvo, ook hier een panoramadak, maar ik zit als volwassene nog steeds oké. Okay. Beenruimte is goed, in de Volvo ietsje ruimer, maar ruim genoeg. Voeten kunnen ook goed onder de stoel hier. De zitting lijkt iets korter, dus biedt hier wat minder steun, maar daarentegen biedt hij wel meer zijdelingse steun en dat is achterin ook best wel prettig hoor. Als je een paar bochten maakt, dat je niet meteen die hele achterbank overglijdt. En op dat vlak zit ik hier net ietsje beter dan in die Volvo weer. Afwerking vind ik in de Volvo ietsje mooier. Hier in de deur gaat het nog wel, maar hier oogt het net wat simpeler. Die XC60 oogt als geheel net wat hoogwaardiger achterin. Dan een blik in de kofferbak. Wat me tijdens de introductie opviel is dat de bodem relatief hoog is. Je tiltdrempel niet, maar de hele bodem als zodanig wel en dat kost natuurlijk ruimte. De harde cijfers zeggen 505 liter. Klap je de stoelen om. Je hebt ook knoppen hier dat je dat heel makkelijk direct van de 4 kan doen. Dan ga je naar 1432 liter. Ja, op zich best veel. Maar niks spectaculairs. Hieronder zie je dat je alleen een reservewiel hebt en geen extra opbergmogelijkheden. En ik kan even klappen, op dat vlak doet de Audi het beter. In de Audi is de kofferbak iets vierkanter als geheel en dat levert ook op papier meer ruimte op. We gaan naar 550 liter. Klap hier de bank om, kan ook met handige hendels in dit geval plaats de knop achterin. Ga je naar 1550 en dat is toch wel merkbaar meer dan die Volvo. Dus dat vlak een puntje voor de Audi. Kijken we hier onder het net, onder het vak, hebben we ook alleen maar een reservewiel, verder helemaal niks. We hebben vandaag gekozen voor benzineversies. In het geval van deze Volvo betekent dat dat ik rijd met de XC60 T5. Dan krijg je een 2 liter turbo motor met iets over 250 pk. Meer dan genoeg voor een auto als dit. Die motor is bovendien lekker soepel, je hebt lekker koppel. Hij werkt uitstekend samen, moet ik zeggen, met de 8-taps volautomaat die Volvo aan heeft gekoppeld. Het is geen hele snelle, hitsige automaat, maar hij is soepel. En je ergt nooit op het feit dat hij te langzaam zou zijn. Het past goed bij de afstelling van de auto. En die afstelling die is ook comfortabel. Volvo is duidelijk in die comfortabele hoek gaan zitten in dit segment. Mercedes zit er ook een beetje met die GLC, Audi misschien nog ietsje minder. En niet alleen is dat goed gelukt, want ik vind het een heerlijk, relaxte, comfortabele auto. Bij een SUV vind ik dat nog veel belangrijker dan bij een sedan of een stationwagen. Maar de auto is ook stevig, hij is totaal niet week. En ik vind dat met afstand het grootste verbeterpunt ten opzichte van de vorige XC60. Dat is ook een comfortabele auto, maar af en toe, die koet die deinde wat net wat te veel, ging er met je vandoor en dat is nu absoluut niet aan de orde. Dan moet ik zeggen, deze demo en ook de auto die ik al bij de introductie heb gereden, dat was de diesel, die heeft luchtvering en dat houdt de boel natuurlijk net wat meer op orde dan als je gewoon een standaard stalen veren zouden hebben. Dus hoe die stalen versie rijdt, dat houden jullie nog van ons te goed. Kijk, in de afwerking in de auto hebben ze ook hier de XC90 willen nadoen. Het bekende multimediasysteem in het midden. En ik hou niet zo van een verticaal scherm en ik hou niet zo van een touchscreen. Maar als er nou één merk is wat het goed heeft uitgevoerd, wellicht samen met Tesla, is het Volvo wel. Want het werkt supersnel, het is overzichtelijk, je hebt ook grote knoppen, dus je loopt nooit te pielen. En het reageert heel snel op je vingers en dat is belangrijk. Je wil tegenwoordig net als je smartphone, je Samsung, je iPhone, wil je dat die schermen snel reageren en niet dat je moet drukken en 3 seconden moet wachten. Dat kan gewoon niet meer in deze tijd. Afwerking verder, ook een mooi digitaal scherm vormen, wat je van setting kan veranderen met een fijne kaart in het midden. Ik heb fijn head-up display vormen, maar kijk ook eens naar de materialen, het hout hier. Het is niet eens heel Nederlands om hout mooi te vinden, maar Volvo doet het op een manier dat het niet kitscherig oogt, maar gewoon heel netjes zit. En ook daar hebben ze een stap gemaakt. Dit is een kwaliteit, dat hebben we nog niet gezien voorheen in dit segment bij Volvo. Dit model is vrij afgeladen met opties, de prijs komen straks op, maar het voegt er daadwerkelijk wat toe. Je hebt een winterpakket met verwarmde stoelen, verwarmd stuur. Je hebt die veiligheidsopties met semi-autonoom rijden. Ik zet cruise control aan, je gaat
een stap opzij en je hebt pilot assist. En hij houdt je gewoon binnen de lijntjes. Je kan als het wil lekker een beetje handgebaren maken. Het is wel zo dat Volvo ook na een seconde of 30 zegt handjes aan het stuur of schakel het uit. En dat is meer een bewuste keuze in plaats van een technisch mankement. En daarmee is Volvo verder dan bijvoorbeeld de Audi die ik ook bij me heb. Het vermogensverschil tussen deze auto's is in elk geval klein. We hebben de 2.0 TFSI Quattro met S-Tronic automaat. Een 2 liter turbo, goed voor 252 pk. Twee hele pk's minder dan in de Volvo. Dat mag voor zich spreken dat je daar niks van merkt. Ik wil zeggen, die motor is net ietsje soepeler dan die 2 liter turbo in die Volvo. Echt die daisies, gewoon van onderin tot bovenaan, fijn koppel, helemaal soepel. Maar de S-Tronic automaat... Het is een afstellingskeuze bij Audi. Ik heb wel vaker, ik noem het een te zwaar gaspedaal. Je moet te veel gas geven dat hij een keer terugschakelt. Waardoor ik vaak zelf om even in de sportmodus 6, om even zo'n versnellingje lager te zitten, dat je net wat meer koppel hebt. Omdat, ja, je moet soms iets te veel doortrappen voordat die auto op gang komt. Dat is jammer, dat is puur een afstellingskeuze, heeft niks met de techniek te maken. Dan het rijden. Ook hier hebben we luchtvering en... Ik vind het altijd heel moeilijk om te positioneren waar Audi voor staat. Een beetje Peugeot heeft dat in het C-segment. Dat je denkt, is het heel comfortabel? Nee. Is het een dynamisch? Nee. Het zit er tussenin op een manier dat het een beetje vlees nog vis is. Het maakt het zeker niet per se slecht. Het is eerder een hele goede middle of the road. En dat geldt ook sowieso voor Audi. Het is allemaal moeilijk definieerbaar hoe een Audi rijdt. Het is niet uitgesproken. Het is zonder karakter eigenlijk. En... ik denk in dit segment maakt dat het grootste verschil met een auto als die Volvo die duidelijk meer persoonlijkheid heeft. Want Audi blikt nergens in uit, maar het is gewoon allemaal goed. Ik vind voorstel door techniek altijd een raar. Ik vind meer Audi die loopt er altijd iets achteraan. Maar stilt de zaak is alles heel goed een andere weg en maakt zo'n hele complete auto. En dat geldt ook weer voor deze Q5. Grootste nadeel wat mij betreft nog steeds besturing. Je gaat een bocht in en hij wordt steeds zwaarder, zodat je nooit een mooi natureel gevoel hebt. Ik begrijp niet goed waarom ze dat doen. En je merkt de balans is natuurlijk nog steeds, die motor ligt wat ver op de voorste, wat naar voren als je echt dynamisch wilt rijden. Maar ik vind het in een SUV als deze eigenlijk wat minder storend dan bijvoorbeeld in een Audi A5, die van zichzelf wat sportievere inborst heeft. Kijk je naar kwaliteit, het is natuurlijk een kwestie van smaak, maar het ziet er toch wel ontzettend goed uit hoor. Kijk eens even naar die middentunnel breed, maar hier dat automatische touchscreen voor de MMI-bediening of die knopjes hier voor de airco, alleen maar aan te raken en dan weten wat je gaat doen nog voordat je het indrukt. Mooi aluminium. Het ziet er echt onwaarschijnlijk goed uit. Het ligt een beetje donker. Het is natuurlijk een kwestie van smaak. Misschien wel een lichter kleurtje in dashboard of wat lichter. Een lichtere bekleding op de stoelen zelf wat opfleuren. Multimedia systeem. Ja, ik vind de combinatie touchscreen en knop eigenlijk het beste. Hier is het geen touchscreen, alleen maar MMI. Maar als je dan rijdt, heb je iets meer controle met een touchscreen, vind ik. Want dan beweeg je vinger vaak wel mee met de auto. Is ook top of the bill. Volvo doet eigenlijk weinig voor onder. Ook hier voor je neus een mooi digitaal scherm. Als je wil kan je naar wens gewoon de klokken groot doen. Of je klikt en de klokken worden klein. Je krijgt heel mooi schermen. Vooral kijk als we nu switchen navigatie. Ja, prachtig. Zo'n hele grote kaart voor je neus. Alles zit erop en aan. En als je zo'n Audi vol laat met opties, dan heb je na het auto een auto. Je rijdt niet eens zozeer mee naar Zuid-Frankrijk als wel naar Zuid-Spanje, zeg maar. Omdat gewoon vanwege de compleetheid. Maar in het verleden was het natuurlijk zo dat... een Volvo had wel meer persoonlijkheid. Dat was wat mij betreft de vorige XC60 ook zo. Maar de verfijning van die Audi, die had hij gewoon niet. En dat was waarom Volvo altijd een beetje tussen haakjes normale auto's en het premium segment inzweefde. Maar wat mij betreft hebben ze die stap met de XC60 gemaakt. Ze hebben nu definitief de aansluiting met de Duitsers, met Audi, met Mercedes, met BMW. En nog steeds heeft Volvo die persoonlijkheid en de Audi niet. Het enige puntje wat dan overhoudt zijn de prijzen. En Volvo is in het verleden natuurlijk altijd net wat voordeliger te zijn dan een dikke Duitser. Gaan we dan naar een conclusie, dan merk je dat ze qua rijden niet eens zoveel van elkaar verschillen als je het hebt over kwaliteit. Natuurlijk is die Volvo wat comfortabeler, die Audi iets meer middenvlak naar dynamisch, maar dat is meer smaak dan beter of slechter. Kijk naar de aandrijflijn, zijn ze zo goed als gelijk. Ook afwerking vind ik niet dat de een voor de ander onderdoet. Dan ga je naar karakter. Ik vind de Audi dat vlak en de Volvo heeft meer persoonlijkheid. Dat komt bij dat Volvo natuurlijk in het verleden qua prijs of tijd goede zaken deed. En dan kijken we nu eens, nou ik kan met de Audi beginnen en dan zeggen dat het zoals altijd bij Audi is het relatief schrikken. Eens even zien. We hebben een Q5 Launch Edition 2.0 TFSI.
Met een hoop exterieur opties, met een hoop interieur opties, een hoop veiligheidsopties. De Launch Edition is 74.500, maar zoals hier staat met alle opties, 96.186 euro. Audi doet weer flink zijn best. En dan zou je zeggen, is het een gelopen race voor die Volvo, want die is een stuk goedkoper. Dat dacht je. We hebben een Volvo XC60 T5 all-wheel drive. De Geartronic Inscription, 66.415 euro, zonder opties. Dan hebben we een business spec, een luxury line, een versatility line, een winter line, wat veiligheidsopties, luchtvering en nog een hele zooi erbij. 91.030 euro, inclusief afleverkosten en zo, over de 92.000 euro voor een Volvo XC60. Dus het grappige is, wat mij betreft heeft Volvo het gat gedicht en mag zich nu een volwaardige premium auto noemen naast de Duitsers. En wat Volvo ook gedaan is het prijsgat gedicht, want ze zijn nu net zo premium geprijsd.